Spannende dag voor examenleerlingen. Vlag uit of niet? Het is donderdag 10 juni. Dit is Zeeland Nu. En wie is die man die ineens voor de deur staat? OM in beroep tegen vrijspraak Oostkapelle. En een hapje uit de zon. Goedenavond. Een spannende dag vandaag voor een paar duizend eindexamenleerlingen in de provincie. Gezakt of geslaagd? Normaal gesproken krijg je een telefoontje van school met goed of slecht nieuws. Maar bij Roos in Domburg rinkelde de deurbel in plaats van de telefoon. Ah, die Roos. Ik mag jou het heugelijke nieuws vertellen dat je geslaagd bent. En we hebben een taart en we hebben bloemen bij je. Ja, het was echt heel speciaal. Ik had het niet verwacht. En ja, een beetje, ik had echt niet verwacht dat al die mensen hier zo naar mij toe zouden komen. Ieder jaar bezoekt de minister van Onderwijs 1 leerling in Nederland om het goede nieuws over te brengen. En dit jaar deed hij dat in Domburg. En de geslaagde Roos is niet zomaar uitgekozen. Met leerlingen van deze school, ook met Roos, heb ik eerder contact gehad. Ik heb vorige maand uitvoerig met ze gesproken over hoe ze in deze coronatijd hun examens ervaren. En ik heb dat gesprek afgesloten met misschien tot ziens. Hier sta ik. En er werd aangebeld door demissionair minister Slop. Wist je gelijk wie er op de stoep stond toen je de deur opende? Eerst herkende ik hem niet, maar toen dacht ik, oh ja, dat is minister Slop. Omdat ja, ik zag zoveel mensen dat ik het eventjes niet zag, maar nu wel natuurlijk. Roos heeft nu haar VMBO-T-diploma behaald en gaat door naar de HAVO. En voor de andere Zeeuwse leerlingen heeft demissionair minister Slop ook een boodschap. Ja, degenen die geslaagd zijn, uiteraard ook van harte gefeliciteerd met dit resultaat. Voor hen geldt wat ik ook tegen Roos heb gezegd. Het zijn kanjes en ze hebben laten zien wat ze in hun mars hebben. Ik hoop dat ze genieten van hun vakantie en straks hun vervolgopleiding goed kunnen beginnen. Degenen die nog even moeten, nog even volhouden. Ook als je nog examens moet maken. Maar ik hoop dat je net zo'n mooi resultaat gaat behalen als bij Roos is gebeurd. Dus zet hem op nog even de komende tijd. De meeste eindexamenleerlingen weten dus of ze geslaagd zijn of nog herexamens moeten maken. Maar niet allemaal, want een deel moet nog examens maken omdat ze hun examens spreiden over meerdere tijdvakken. Dat mag dit jaar voor het eerst vanwege corona. En als je kijkt naar heel Zeeland, dan maakt ruim 8% daar gebruik van. En dan zijn het vooral de havisten die dat doen. En hier bij de CSW maakt de afdeling HAVO 27,6% van de eindexamenleerlingen er gebruik van. Ruim 1 op de 4 dus. Maar dat dat percentage hier zo hoog is, dat heeft een reden. Er waren vooral problemen bij wiskunde B. Daarom heeft de school voor dat vak extra bijles gegeven en de herkansingen voor de schoolexamens uitgesteld. De leerlingen konden zo met 1 keer leren 2 cijfers opkrikken. En dan vraag je je misschien af, is dat wel eerlijk, al die extra begeleiding? Maar volgens de school verdienen de leerlingen dit. Natuurlijk hebben we daar in de lessen de afgelopen jaar ook aan gewerkt en hebben ook al bijlessen gegeven. Maar je ziet dat het voor sommige leerlingen toch door de periode of door de spanning of door de onzekerheid die op een andere manier ontstaan is, toch net een extra setje nodig was. En we hebben gemeend om die leerlingen toch allemaal die kans te geven. Ik denk dat het ook heel belangrijk is om leerlingen zelfvertrouwen te geven. Dat hebben we ook gemerkt, dat ze juist door die stof nog een keer door te nemen. Soms ook gewoon door het eens een keer van iemand anders te horen die met hun op een andere manier een stuk uitleg geeft. Om het vertrouwen te krijgen van, hé, ik kan dat wel. En we zien dat dat voor sommige leerlingen heel erg belangrijk is. En dan is de hoop op 100% slagingspercentage straks bij wiskunde B bij HAVO? Die hoop is er altijd, maar de realiteit leert dat dat helaas niet altijd zo is. En dat zal ook dit jaar niet zo zijn. Het Openbaar Ministerie gaat in hoger beroep tegen de vrijspraak van de man uit Oostkapelle die verdacht werd van de moord op zijn buurvrouw. De rechtbank in Middelburg sprak de 58-jarige man vrij omdat zij vond dat er geen wettig en overtuigend bewijs was dat hij zijn bejaarde buurvrouw had doodgestoken. Het is inmiddels 2 jaar geleden dat de vrouw zwaar gewond werd gevonden in het appartementencomplex Park Zonnehoven in Oostkapelle. Ze overleed een paar uur later. Na 5 dagen werd de buurman opgepakt. Het OM eiste 11 jaar cel tegen de man en blijft ervan overtuigd dat hij degene is die de vrouw heeft omgebracht. Vandaag werd ook bekend dat de man voorlopig nog niet terugkeert naar zijn woning. Actievoerders vanmorgen heel vroeg bij kunstmestfabriek Yara in Sluiskil. Een braaf protest was het, met alleen het ophangen van een spandoek. Yara staat in de top 10 van grootste vervuilers in Nederland. En daar wil Milieudefensie aandacht voor, vooral in Den Haag.
We willen dus met de politiek ook vragen of ze klimaat op één zetten. En dat is ook heel erg belangrijk in de nieuwe formatie. Yara zegt er alles aan te doen om de CO2-uitstoot terug te dringen en zegt zelfs al bijna op dat percentage van 65%, wat op het spandoek staat, te zitten. Het mocht dan ook gerust blijven hangen, want, zegt Yara, het helpt om de discussie te voeren. Iedereen is nodig om de klimaatdoelen te halen. En zo lijken Yara en Milieudefensie zowaar op één lijn te zitten. We zien steeds meer de gevolgen van klimaatverandering. Het is gewoon heel erg goed om nu nog stappen te gaan ondernemen om het te veranderen. Het KNMI zegt ook dat over 9 jaar het eigenlijk te laat is. Dus we moeten nu echt stappen ondernemen om het te verbeteren. De werkgelegenheid in Zeeland krimpt dit jaar met 1%. Dat blijkt uit de prognoses van uitkeringsinstantie UWV. Dat staat gelijk aan 1600 banen. De afname wordt onder meer verwacht in de bouw en de horeca. Het UWV wijt dat aan het coronavirus. Voor volgend jaar wordt een stijging verwacht in het aantal banen. Wat ziet u precies? Nou, een happeruit, hè. Aan de bovenkant, zoals ik hem zie. Astrologen en liefhebbers keken er al maanden naar uit. En rond het middaguur was het eindelijk zover. De zon werd gedeeltelijk verduisterd door de maan. Op het hoogtepunt werd zo'n 15% van de zon afgedekt. De maan die maakt een kleine hoek ten opzichte van de aardbaan. En meestal mist die schaduw onze aarde. Maar nu staat hij perfect. Dus het is toch wel uniek. Ja. En het was nog even spannend of de zonsverduistering door de bewolking wel te zien zou zijn. Het zal toch niet waar zijn? Het is de hele week mooi weer. En dan gaan wij nu precies op dit moment zeevonk krijgen, of zeemist. Maar we zijn optimist tot in de kist. Ik denk dat moet goed komen. En precies op het moment dat de zon eerste contact maakte, of de maan eerste contact maakte met de zon, trok het open. Het is nu helemaal blauw geworden. Half uur geleden was het nog helemaal bewolkt. Fantastisch. Wereldwijd hebben ze hun kunsten al vertoond. De Zeeuws-Vlaamse Blend Brothers reisden tot vorig jaar de hele wereld over om eten, drinken en de muziek te verzorgen op feesten en evenementen. Toen dat stopte door de coronacrisis zijn ze niet stil gaan zitten, maar hebben juist nieuwe dingen bedacht. Jullie boek, eerste exemplaar. Proficiat. Merci. Het is een prachtig baby geworden. Een hoogtepunt in een moeilijk jaar voor de Blend Brothers. Ze houden hun eigen kookboek voor het eerst vast. Ja, geweldig eigenlijk. Hartstikke leuk, zeker na een hele periode, dat je dan aan werkt. Dat je af en toe wel eens een foto ziet. Maar dat je het nu echt fysiek in je handen kan hebben. En ja, hopelijk vinden de mensen dat ook zo mooi. De Zeeuws-Vlaamse broers Camille en Hendrik Buizen vormen samen de Blend Brothers. Ze werkten in toprestaurants, maar tegenwoordig cateren ze, simpel gezegd, op high-end feesten en evenementen. Ik zorg vooral voor het eten, vanuit de keuken. En mijn broer voor de drank en de cocktails en de muziek. De broers reizen normaal gesproken de hele wereld over met het concept. Ze verzorgden al feesten in onder meer Hongkong, Bali en de Verenigde Staten. Toen het vorig jaar stopte, was het even schrikken. Ja, enorm. Ja, we zagen het al eventjes aankomen, omdat we natuurlijk al wat boekingen hadden in Azië, die vielen weg. Vervolgens Vlaanderen en uiteindelijk ook regionaal. Dus ja, het was zeker even schrikken. Anderzijds zijn er natuurlijk ook heel veel andere dingen die we nu doen en nieuwe dingen die erbij komen. Dus het is eigenlijk al tof dat er veel evolueert. Want toen het reizen en de grote feesten niet meer doorgingen, zijn ze niet stil gaan zitten. We zijn een cocktaillijn gestart, verschillende bag-in-box cocktails, pre-batch cocktails. Daarnaast hebben we een nieuw kroket ontwikkeld en zijn we op het idee gekomen om een nieuw groenteboek uit te brengen. Een kookboek dus met groentegerechten. Want kookboeken zijn een grote hobby van Hendrik en Camille. Ja, het is gewoon heel fijn om kookboeken te verzamelen. Het is gewoon iets waar elke chef zijn eigen creativiteit in loslaat, waar je hele mooie fotografie in terugvindt. Het is gewoon heel fijn om dat te verzamelen. En nu kan hun eigen kookboek er dus ook bij in de kast. Er zijn al plannen om volgend jaar een nieuw kookboek uit te brengen, maar dan met visgerechten. Eind van dit jaar moet er in elk Zeeuws dorp minstens 1 openbare laadpaal staan. Dat is volgens Agri Snellaad, marktleider als het gaat om openbare laadpalen in onze provincie, nodig, omdat de vraag naar elektrisch rijden meer en meer toeneemt. Het bedrijf verwacht dat in 2025 1 op de 10 Zeeuwse auto's elektrisch is. Zij zien met name de laatste maanden het aantal elektrische auto's sterk stijgen.
Sinds het laatste kwartaal van het afgelopen jaar zie je gewoon het aantal elektrische auto's enorm toeneemt. Heel veel bedrijven spelen er ook op in en willen bij hun personeel stimuleren dat ze elektrisch gaan rijden. In Zeeland staan nu zo'n 240 openbare laadpalen. Meelse verwacht dat dat aantal aan het eind van het jaar verdubbeld is. En ook daarna kan het aantal nog snel uitgebreid worden. We kijken altijd wel met de gemeente samen naar plekken waar we makkelijk kunnen uitbreiden met het aantal palen. Net zoals je hier ziet, zou je makkelijk nog 2, 3 palen ernaast kunnen zetten mocht in de komende 5 tot 10 jaar de vraag dusdanig toenemen. Dus daar wordt al op geanticipeerd. In onze provincie zijn er op elke 10.000 inwoners 38 laadpalen. Slechts 4 provincies hebben er relatief meer. Toch blijft het aantal elektrische auto's achter op het landelijk gemiddelde. Autoverkopers begrijpen op zich wel waarom mensen sceptisch blijven over elektrisch rijden. Laadstress, actieradius zijn eigenlijk allemaal factoren waar de huidige koper nog steeds heel erg mee worstelt. Van, goh, gaat een elektrische auto mij bieden wat ik graag van een auto zou willen zien. Maar ook Friek ziet de vraag naar elektrische auto's groeien. Om de reden dat het enerzijds natuurlijk jarenlang een wat gunstiger fiscaal klimaat was in Nederland. En anderzijds zie je wat de maatschappelijke behoefte gewoon aan het veranderen is. En eigenlijk de elektrificering is gestart. Dus enerzijds volledig elektrisch en anderzijds hybride. Dus een auto met een stekker. En voor al die auto's moeten er dus voldoende laadpalen komen. Al zien stekkeraars nu eigenlijk al geen reden meer voor laadstress. Er zijn heel veel laadpalen in Nederland. Fastnet heeft heel veel geïnvesteerd in laadstations. En het is ongeveer 20 minuten en dan kan ik weer verder. Maar reizigers met een elektrische auto moeten hun reis wel beter voorbereiden dan met een ouderwetse verbrandingsmotor. Elektrisch rijden is vooral iets meer gepland rijden op dit moment. Men weet van tevoren waar moet ik naartoe, waar kan ik laden, kan ik ondertussen nog ergens laden. Plan je reis is goed als je in een elektrische auto rijdt, maar als alle voorbereidingen zijn getroffen, kan je tegenwoordig zelfs met een caravan achter je auto over de Route du Soleil naar de zon. Zeer zeker. Ja, de huidige generatie elektrische auto's, zoals hier achter mij, die heeft al een trekhaak waarbij je een behoorlijke caravan aan kunt hangen en ook nog een aantal 100 kilometer kan rijden alvorens je weer een beetje bij moet laden. Aan de kust vanmorgen veel bewolking en op zee ook mist. Dat trok pas in de middag helemaal weg. En zo werd het in heel de provincie zonnig. Het werd 20 tot 25 graden. Morgenochtend wisselen zon en wolken elkaar af. In de loop van de middag raakt het bewolkt. Zaterdag is het andersom, dan eerst bewolkt. En later op de dag breekt de zon door. En zondag gewoon de hele dag zon. Het heet niet voor niets zondag. En dat was Zeeland Nu. Ik wens u een fijne avond.